Goeie en welkom bij Noorderwind vanuit Dokkum-wei. En dat had alles te krijgen met de Frieske Top 100. En als opmaat naar die Frieske Top 100 hebben wij 3 uitsturingen hier vanuit Dokkum-wei met artiesten die een duidelijke link hebben met deze stad. Ze binnen te gast onder andere Sipke Visser en zijn No Saint, Jack Bottleneck en Rick Meijer. Maar we zetten hier het uiteen met 2 echte Dokkumers en 2 echte muzikanten. Esther de Jong en Eske van der Werken, mooi dat jullie winnen. Welkom. Dank je. Dank je. Ik ben wat dubbel hoe welkom in Dokkum te zeggen, want je bent volle met Dokkum als ik ben. Ja, Esther, toen ben je geboren en opgegroeid, toch? dat klopt, in het Voegeloon. Ja, ik ga zo ook bij mijn moeder eten. Wat voor stad is het voor jou? En muzikaal, had je muzikaal leuke dingen meemaken of had dat ergens oors wij hellen? Nee, dat is echt pas bij mij begonnen op de Academie voor Popcultuur eigenlijk. Dat wie al jou het? Ja, ik heb Esker hier wel als eerste zien optreden. In Dok 18. Ik weet eigenlijk niet meer waar het was. Een of ander. Ook 18. Heet het zo? Ik heb Esker hier wel ontmoet, maar we hebben elkaar nooit leren kennen, zeg maar. Wat Eske doe, leeft hier, maar du hast ook een studio hier, hè? Ja. Bewuste keuze om hier te blijven in Dokkum, zeg maar, bij die muzikale carrière? Nou, bewust. Het is eigenlijk meer dat het makkelijk is. Omdat we zitten al in het pand, ik en mijn ouders en mijn broertje, we zitten al in het pand gezamenlijk. Waar mijn vader is kunstschilder, die heeft daar zijn atelier. En we konden daar een studio bouwen. Dus toen dachten we, oké, we gaan het doen. Dus ik met 2 anderen doe dat dan samen. Ja, zo. Wij hebben die muzikale ervaringen op, die in hier, bij leshoorn bijvoorbeeld, in de muziekschool of juist net? Ja, ik heb altijd wel les gehad hier op de muziekschool, bij Opus 3. Daar heb ik pianoles gehad. En ik moet zeggen, ik had een hele goede leraar, maar ik kon zelf niet zo goed leren. Dus dat is eigenlijk, ben ik pas echt piano gaan spelen toen ik van pianoles afging. En toen kwam ik heel veel in muziek die ik heel tof vind, nog steeds Radiohead en zo en allemaal toffe bands. En toen ben ik dat gewoon heel erg proberen na te doen. En ja, nu ben ik gewoon muzikant, dus dat is het. En je hoort met Esther te gast. Esther, wij gaan je hem vragen in opera bij de Frieske Top 100 daar. Het ben ik de donkere dagen van Christ. Hast wordt bij deze periode of best meer in van de simmer en de maitijd? Nou, de lente die geeft hoop, zeg maar. Die heeft, schept verwachting. Maar de herfst is denk ik meer mijn tijd. Winter wil ik zo snel mogelijk weer voorbij hebben. Oh. Nee, het is fijn, maar... Inspireert het muzikaal? Ja, dat wel. Ja. Op zich moet ik zeggen dat het op dit moment wel goed gaat. Maar de winter kan me af en toe wel een beetje uit mijn doen halen. Ja. Nou, ik vind het mooi dat je hem mij doen willen. Je hebt 2 nummers spelen, 1 voor jezelf en een Frieske Top 100 nummer. Die we nog net verklappen welke. Wie het dreige kar of net? Wie zie je? Welk nummer wel, welk nummer net? Ja, wel even zoeken. Ja, maar wel leuk om eens even in te duiken een beetje. Ja, de Friese muziek. Ik neem je hem graag mee. Welkom. Yes, dank je. Bedankt. Ik wil nieuwe dingen, nieuwe zon, nieuwe zinnen in het leven. Want de goede tijden blijven even en steeds maar heel even hangen en vervagen. Sneller dan ik vatten kan, sneller dan ik zeggen kan dat ik genoten heb, al was het maar heel even. Ik wil nieuwe benen om op te staan in het leven. Want die ik nu heb zijn versleten en rennen steeds maar even. Harder en vertragen, sneller dan ik gaan kan. Sneller dan ik zeggen kan dat ik gevlogen heb, al was het maar heel even. Ik wil avonturen, nieuwe vrienden en vriendinnen om opnieuw mee te beginnen in het leven. Want die ik nu heb zijn alwetend en geloven steeds maar even huiverig en verschuiven. Sneller dan ik vertellen kan, sneller dan ik zeggen kan dat ik veranderd ben, al was het maar heel even. Ik wil een nieuw huis, ik wil
stap. Ik wil een nieuw geloof. Ik wil een nieuw gezicht. Ik wil nieuwe ogen op de horizon gericht. En ik wil nieuwe schoenen om op te kunnen lopen. Of een nieuwe aarde, een mens mag blijven hopen. Geef me nieuwe benen, de mijne zijn versleten. Ik wil een nieuw leven, ik wil een nieuw leven. Ik wil een nieuw leven, al is het maar heel even. Al is het maar heel even, al is het maar heel even. Een mooie akoestische uitviering van Nieuwe Zinnen. Prachtig mooi nummer van Esther en Esker. Mooi dat je hem er binnen. Welkom. Even over dat nummer. Waar gaat dat over? Eigenlijk over een soort reset willen van je leven. Dus opnieuw beginnen. Ja, iedereen weet al een beetje hoe je in elkaar steekt. Je hebt al een heel pad bewandeld. Je hebt al allemaal sporen achtergelaten. En je lijkt er soms niet meer uit te kunnen komen. Dus ik kwam op het idee van, ik wil het gewoon een keer helemaal nieuw. Nieuwe vrienden die mij weer eens geloven als ik zeg iets nieuws te hebben gevonden. En een nieuw huis, nieuwe wereld. Een verlangen. Had je reset alles gewoon in een muziekbeleving? Dus ik begin weer opnieuw, maar oren manier van noemers schreeuwen, oren manier van teksten schreeuwen bijvoorbeeld? Leuk bruggetje, ja. Ja, eigenlijk wel. Ik denk dat corona daar ook wel een beetje voor heeft gezorgd. Maar dat ik op een gegeven moment wel na een tijdje niet hebben gespeeld en toen wel weer hebben gespeeld, dat ik wederom mijn oude liedjes, zeg maar, weer eens erbij pakte. Dat ik tot het besef kwam, oké, ik wil denk ik ook even qua muziek iets nieuws. Dus ik ben nu ook met mijn band bijvoorbeeld met z'n allen nieuw werk aan het schrijven. Dus niet ik alleen, maar dat we met z'n vijven echt from scratch aan het jammen zijn en daar liedjes uit vormen. Om eens te kijken of de klank, de sfeer, het gevoel eens even wat anders kan zijn dan waar ik tot nu toe snel in val. Ik heb ook zin om even iets meer drive te hebben, iets meer beweging te hebben. En misschien mijn band ook nog iets meer te gebruiken, want iedereen is super creatief. Dus ja, dat klopt wel. Ja. Esker, zij werkt heel wat aan haar eigen stijl en de muziek. Dus is die verschillende bands, dat produceert ik wel. Hoe gaat dat in die muzikale brein? Maar toch heel vaak out of the box denken, maar die zelf opnieuw weer uitvinden vaak, of juist net? Omdat je werkt op een hele andere manier met mijn muzikanten natuurlijk. Ja, dat is waar, ja. Of ik mezelf opnieuw moet uitvinden, weet ik niet. Dat is inderdaad... Ik ga gewoon achter een instrument zitten en er komt wel iets uit, weet je wel. Dus dat is een soort van, het is gewoon een trein die alsmaar doorgaat en ik hoef alleen maar even iets op te pakken. Het is gewoon... Volgens mij sta je al buiten de box. Ja, ik sta per definitie buiten de box. Ja, maar je hoort best bij Esther en dan werkt toevallig bijvoorbeeld een Maite Veenstra. Ja. Dat is wel een hele hoop muzikant, een hoop mens. Ja, zeker. Maar is dan uit op een andere manier met die muziek bezig geweest of juist net? Ja, nee, sowieso. Maite heeft sowieso ook een heel sterk beeld van hoe muziek moet klinken. Dus die komt er al mee aan en dan voeg ik daar alleen maar bij toe waarvan ik denk wat nodig is. En bij Esther is het meer dat we echt samen aan het schrijven zijn. Dus dat is wel inderdaad een ander proces. Kost die dat moeite om die te verplaatsen dan in een orenpersoon, in een orenmuzikant? Nee, Doe dit vanzelf? Het gaat eigenlijk wel vanzelf, ja. Moet ik zeggen. Ja. Ik weet niet of dat heel gek is dat ik dat zeg, maar... Nee, dat gaat eigenlijk wel gewoon, ik vind automatisch mijn plek voor mijn gevoel. Gewoon gelijk dat ik denk, oké, dat is de positie die ik moet aannemen. En dan ga ik er gewoon mee door. Jij ook wel snel kunt schakelen eigenlijk of zo. Dat je die verschillende rollen ook wel snel kunt aannemen. Ja, ik heb bijvoorbeeld met Esther heb ik heel erg
het gevoel dat ik heel erg open sta in de muziek. Dus ik ga allemaal kanten op en dan op een gegeven moment moeten andere mensen mij tegenhouden. Weet je wel. Maar ik werk dan ook bijvoorbeeld met iemand anders samen met Jochem. Jochem Knoef met Onelim, is dat een band waar ik mee speel. En hij is nog opener dan ik. Dus ik heb af en toe, ik denk, moet ik hem juist weer tegenhouden, weet je wel. Dus ik heb altijd een soort van, probeer die tussenpositie ergens te vinden. Ja. Best bij een band bezig, maar als ik een Tjerkentour krijg achter de rug. Dat weer heel erg solo. Ja. Is dat leuk, die beide werelden momenteel of niet? Ja, je merkt hoe langer je muzikant bent, hoe erg het steeds verandert of zo. Dus toen was ik echt even toe aan weer schrijven. Maar ben ik ook heel erg geholpen, alsnog weer door Esker en ook door Bram Welbedacht, bassist. Ook in het schrijfproces. Maar in de uitvoering, wie is het echt? De uitvoering. Is het alleen in zo'n Tjerken? Klopt, de meeste kerken heb ik zelf gedaan. De EP-presentatie was met hen en de afsluiting was met hen. En verder alle kerken deed ik solo. Wat ook heel fijn was. Maar waardoor ik juist ook wel weer meer zin kreeg in met meer mensen op het podium staan. Maar nu ook, als ik nu dit weer doe, dan denk ik... oh ja, er is toch alsnog wel ergens een stemmetje in mij dat zegt... Die kleinere muziek vind je ook steeds heel fijn. Dus het is een beetje... Nou, heerlijk weet vind jij ik dus. veel, ja, ik ben ook gewoon maar een mens. Ik weet het niet. En beide, of als het nog meer is, het mag er allemaal zijn. Ik had ooit ook de combinatie O Kutjes en Esther de Jong. Dus al die kanten, die zijn er gewoon. Het is alleen denk ik even zoeken in hoe je dat nou tot uiting brengt en hoe dat werkt. En elke keer dient het zichzelf misschien ook wel weer aan. Ja, dat is ook zo. Wat dat betreft vind ik het schrijfproces of het maakproces nog steeds best wel spannend en verwarrend en verrassend. En is het ook steeds weer anders. En dat is ergens heel leuk en ergens een beetje eng of zo. Ik weet het niet. Maar het is maar net hoe je ernaar kijkt. Ik kijk er best wel, zo naar. En Esker denkt waarschijnlijk, oh leuk dit. Oh, dan doen we dit. Ja, is dat. Het is vrij productief, Westles hier. Hè? Albums uitgebracht, singles, mooie clips overigens. Was het nou richting band en dan een album, dat wordt eerst voorlopig die doel, of niet? Ja, dat is voor nu wel echt even mijn main focus. Echt met de band een album schrijven en hopelijk echt even kijken hoe het met de planning loopt. Of dat allemaal haalbaar is, maar eind volgend jaar hoop ik dat eigenlijk uit te kunnen brengen. Maar nogmaals, dat is echt, pin me er niet op vast. We horen die er net over. Daar streef ik naar Ja. en of het echt gaat gebeuren, dat zien we dan wel. Maar dat is voor nu even mijn focus, ja. Je hebt hier nog een nummer voor je speling. Dat we eigenlijk de vraag naar je van wil je een nummer uit die Frieske Top 100, die rieke Frieske Top 100 kiezen. Vertel maar, wie er nog twijfel? Of, Ja, we zaten eigenlijk eerst hadden we het over Twarres. Want Ja, daar inderdaad. zitten ook hele mooie dingen tussen. En ik weet eigenlijk niet zo goed waarom, maar dan zijn we toch afgestapt. En toen kwam ik bij Pieter Wilkes. En Pieter Wilkes ken ik, niet langer dan Twarres, maar die ken ik ook wel lang. En daar vond ik op een gegeven moment gewoon een heel fijn liedje wat me een beetje aan Leonard Cohen deed denken. En daar voelde ik dan toch meer bij dan Twarres. En het is een wat langer liedje, een wat gedragener liedje. En dat vond ik dan wel weer fijn om even te doen. Dus. Ja, want Esker Doespelers de akkoorden erbij. Ja. Is dat dan nog ingewikkeld om dat uit te zieken of wie het vrij duidelijk hoe de gitaarpartij moest, zeg maar? Nou, voor dit liedje was het eigenlijk wel vrij... Ja, mooi vrij overzichtelijk. Mooi overzichtelijk, Ja. ja. De 3 akkoorden in totaal, geloof Ja, ik. En dan maar gewoon goed, er is een toch van andere- alles met de waan. hè? Dat is waar, ja, klopt. Heb je niet gedaan, hè? Heb ik niet gedaan, hè? Nee, we dachten nog van, gaan we er nog dingen mee doen? Dan gaan we nog kijken of we dat... We dachten, het is eigenlijk wel fijn om het klein te houden. Ja, geen tielatijnen, geen... nee. Paddleboard. Eigenlijk gewoon helemaal sec. Gewoon zo, ja. En in het Fries. Ja. Ik heb er nog aan gedacht om het te vertalen, maar Ik ga zijn alles mij, maar ik vind Ja. het wel heel leuk dat met Fries dwaan geweest. ja. Wat had hij uiteindelijk toch nog besloten om het toch in het Fries te houden? Ik heb er een tijdje mee in mijn hoofd gezeten en proberen wat zinnen te vertalen. En het rijmde gewoon niet mooi. Zeg maar, het klonk niet mooi in mijn hoofd. En nu loopt het gewoon zo mooi. Dus daar liep ik al een beetje tegenaan. En meerdere mensen zeiden ook van... ik zou het eigenlijk wel heel mooi vinden als ik het in het Fries zou doen. Ik ben wel benieuwd hoe je dat zou doen. En toen dacht ik ook wel...
ik zing natuurlijk altijd in het Nederlands. Dus misschien is het juist ook wel eens mooi om dit in het Fries te doen. Om de Friezen echt eens aan te spreken. Dus ik ben benieuwd of dat... Want het is niet mijn moedertaal, zeg maar. Maar of dit dan voor Friezen ook weer anders binnenkomt dan mijn Nederlandstalige muziek. Dus ik was wel even benieuwd hoe het binnenkomt. En ik kwam er wel echt achter wat een dialecten er zijn en zo. Dus dat vond ik nog best ingewikkeld. He, she en die. En Ja, zij. mij, ja, die. dij, mij, Ja, dus ik ben benieuwd of ik ruzie ga krijgen met familieleden. Misschien allemaal verschillende die... Ja, precies. Dus nee, ik vond het eigenlijk ook wel even leuk om uit te proberen. Maar het was nog wel even tongtwisten af en toe. Ja. Maar is hem zelf onkondigen. Hoe heet het? Doen je mij daar. Sis Jitske, sis Famke, skink mij nog eens zien. Voordat ik weer een nacht in het juster verdwien. Ik kom hier al zo lang, dat is niet zo goed. En ik wil net weer alleen naar huis dat ik in joet. Het is sluitingstijd en de kroeg is al leeg. En wat ik daar vreeg je is wie net zo dreig. De vrouw van Tjimburg, het kiet aan mij voorbij. Maar dat kan ik vergeten als ik douche mij dij. Sis Jitske, mijn vrijheid ervoor doch een moord. Maar mijn geld smiet ik altijd als wetter oerboord. De Benjeerse sjoegen mij als een alcoholist. Maar ik vocht echt voor haar vrijheid bij een baasmachinist. Ik had de oorlog oorlippen, het lok laak het mij om. Maar mijn maten van jit iets bin alle jaren verstaan. Hege pieken, jippe delte, zaak dat mij mij. En lid mij nou douche mij dij. Sis Jitske, ik ha mij nooit boen aan een vrouw. Ik had een paar keer bezocht, maar ik wie ze net trouw. Ik ken elke haven en ik ken elke hoer. Omkrieg ik de kans, dan die ik het greef hoer. Door was het net leeuwen, maar ik wie een toeke jong vind. En ik libbe voor de volle 200%. Ik libbe sa plier en sa rom en sa vrij. Kom lip me nou douche. Douche mij dij. Sis Jitske, sis Famke, het is om die dat je kom. Door list mij maar zeuren en ik praat soms zo dom. Ik weet het wordt het minder, mij het orde verstaan. Maar draai nog een bandje en jou mij dien hoon. Mijn lippen hier kleur en het weer lang net min. En om hier voor te starren, daarom ha ik geen zin. Alles wat ik nog hou, dan krijg je het van mij. Als ik nog een keer douche. Douche mij dij. Sis Jitske, sis Famke, skink mij nog eens zien. Voordat ik voorgoed in het juster verdwien. Esther en Esker, die dank van je optreden hier in de muziekzaak, hier in het centrum van deze prachtige stad. En we gaan verder nou met Jack Bottleneck en het optreden together met zijn muzikale maat Rick Meijer.
Hartje Dokkum, Jack Bottleneck, Rick Meijer, mooi dat we er binnen, jongens. Jack, je begint toch even met die. Wat hast je met Dokkum? Nou, leuk stadje van al die Dokkumers in het bekrijgen. Moesten wat meer dan Boosters zijn. Ja. Nee, ja, Dokkum is geweldig. We gingen vroeger ook op stap, hè, Ponderosa, dat soort dingen. Dus de staat echt Dokkum. heel goed dus. Jawel, ja. Zoals die heugstritten, daar, dat is de heugstritten. Maar ik heel vaak op een knippelsbedel kwam, dan wist u het wel. Maar toen was ik nog jong, dus dat doen we nu net meer. Rick, nu hing het meer op jou, denk ik. Ja. Dit is voor mij een uithoek. Bist u een stadsmens? Nou ja, oorspronkelijk kom ik van het dorp, maar ik vind het wel gezellig in Leeuwarden. Ja, vind ik wel een mooi stadje. En Dokkum, kist het hier of net? Nee, we hebben vroeger wel wat kroegen. De Ponderosa inderdaad. En wat spelen hier? Want Ponderosa, daar word ik gewoon pro live muziek in. Hè? Ja, daar. Ik ga die naar een spelen jongen, met de Jan House Blues Band. Och, dat is vroeger. De Koerdermuur. Heel vroeger. Spelen ze Jack graag of gist liever de provincie uit en ergens zoals Jack? Ja, het er echt op onkomt wel. Dus het is voor ons wel de sport. Als je een keer, ik neem maar wat uit Eindhoven, wij rijden als juist te spelen, ja, we gaan in Eindhoven spelen. Dat blijkt wel heel oors dat we gaan in Dokkum maar we dan wat spelen. Het is van Fries wel de sport om zoveel mogelijk voort. Het laatst nog lang uit. Maar we spelen overal gelijk leer. Waar we op het podium staan, dan doen we het best natuurlijk. Maar dat is wel de sport van Fries, denk ik. De provincie. Nou, ik vind het mooi om er binnen. Ga je mee? Ja. Ja, het zal wel matten, denk ik. Anders gaan we liggen. Well, it's finally sinking in, you ain't coming back. I'm gonna get my old guitar now off the rack and sing the blues about you, baby. Sing the blues about you, baby. It's really bringing me down, I'm just a moping around. I got the blues about you, baby. Well, the hardest thing, honey, about having the blues, like walking the floor in a dead man's shoes. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. Maybe this homemade wine will wash you out of my mind. I got the blues about you, baby. I keep knocking at the door, but you won't let me in. I'll be back tomorrow night and knocking again. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. Well, I'm a fool for you, I ain't got nothing to lose. I got the blues about you, baby. Find us a brand new start. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. I'm the fool for you, I ain't got nothing to lose. I got the blues about you, baby. Now I can't sleep, but just laying in bed, just staring at the ceiling going out of my head. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. It's really bringing me down, I'm just a moping around. I got the blues about you, baby. Well, you know you really ought to be ashamed of yourself for breaking my heart, if not a ruining my health. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. Well, you committed a crime, but I'm doing the time. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. I got the blues about you, baby. Well, I'm a fool for you, I ain't got nothing to lose. I got the blues about you, baby. Well, I'm a fool for you, I ain't got nothing to lose. I got the blues about you, baby. I'm a fool for you, I got nothing to lose. I got the blues about you, baby, all right. Jack Bottleneck, Rick Meijer, mooi dat je er binnen jongens, welkom. Deze tekst, is die voor het opvallen of wie het eerst het nummer, Jack? Wat is de aantrekkelijkheid van dit nummer?
Ja, de aantrekker, zo wie had er een bandopname van maken. Dat is toen op circa voor het 12 kwam. En het is eigenlijk van Delbert McClinton. En ik kon die hele Delbert McClinton nou net. Dus Rick stelde me wat voor een Delbert McClinton. En dan moest ik een nummer uitzoeken. Ja, en dat is deze one. Ja, het rockte wel lekker, hier wel wat. Ja, en nu doen we hem even akoestisch, dus even een andere koek. Maar ja, dat had ik bij die wij, die hele Delbert McClinton. Ik kon die hele kerel net. Wat maakt het zo'n nummer? Is dat het ritme of zo? De tekst toch? Of de akkoorden? Nou, alles mijn maar. Het beukt er wel lekker. We hier zelfs een pianist bij een achtergrondkoor en dan wordt het stadig dan een heel groot geheel. En dan loopt het hier wel mee, ja. Wat maakt erbij dan? Zo'n kroegpiano net? Ja, honky-tonk piano. Hè? Ja, hè, ja, Waar beetje hier echte die er blues. weer op? Hein Jaap, toch? Ja, Op de Ruben. piano. Hij Jaap Hilarius. Ruben Mulder in dit geval. Ja. Zo'n nummer, KL dus, maar bij een band, dan gist helemaal los of net? Nou, dat is lekker. Er zit heel veel energie in. Hè? Het swingt lekker. Mensen vinden het leuk op te horen in de kroeg. Ja, Is dit blues of net? Wat is het? ja een beetje rock'n'roll-achtig nog. Ja. Denk ik, ja. Om te Delbert spelen. McClinton zit er wat tussenin. Ja. Zit wat in de country, blues. Zie ik die altijd een beetje die beide werelden op? Ja, of ja. niet? Staat hij bekend. Ja. Want ik ken die wel een echte bluesjongen wat dat betreft. Nou, ik ben meer rock'n'roll. Ben je rock'n'roll toch? Ik hou wel een beetje uptempo. Die trage boel allemaal. Een beetje de cliché, de klassieke blues. Ja, daar ben ik wat op uitgehoord. Ja. Ik denk dat dit meer de blues rock is. Een beetje de versnelde blues. Ik denk dat Een beetje uptempo, vind ik lekker. Ja. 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 Maar goed, dat geldt ook voor die ik zeg. Hè. Dus zit ik in verschillende werelden. Hè. De blues spreekt je wel aan, de country, Americana, singer-songwriter, van alles wat denk ik. Of niet? Als het traditioneel is, vind ik mooi. Ja, het maakt wel traditioneel. Ja, en het is mooi om dat bij mij maar te combineren. Zeg maar. Wat is dat? Die authenticiteit dan? Waarom juist in de akkoorden in de tekst? Ja, alles wat mij maar. Het is de basis wat. Het begint met de oude stamblues. De John Lee Hookers en de Muddy Waters en letters uit de Stones en nou geweest. En ja, dan krijg je van alles wat. En hetzelfde als de oude country. Ja, er zit altijd wel een bluesy solootje in. Dus ik vind het altijd een beetje flauw van, ja, ben je hem nou blues, ben je hem nou rock of ben je hem nou country? Nee, ik ben eigenlijk traditioneel gericht, denk ik. Maar mijn heel flauw woord nemen ze dat ze een woord Americana. Maar het is als het in mijn eigen is het al je roots music. Roots, ja. Mij die eigen sausje droeg in. Hè? Du hoort er wel van om noemen ze die eigen draai te gaan, of niet? Ja, maar dat gaat ook wel wat per ongeluk, denk ik. Dat is net altijd mee opzet. Nee, Had je dan geen plan van tevoren? Nee. Het is maar krijg we beginnen en aan het eind van de rit dan, ach, nou dan is dat er weer uit. Ja, dat is puur op onderbuik dus eigenlijk. Ja, gewoon spelen eens, joh, maar wat er uitkomt en wat voor smaak je houdt het. En net altijd ingewikkeld, want het ingewikkelde, want daar had ik de virtuosen wel voor, zoals Rick naast me. Maar. Want Rick, hoe schroefst toen nummers dan? Ik gewoon vanuit de blind, zeg maar, ik zie wel waar ik uitkom, of best ook wel man die van tevoren al iets betinkt? Nee, ik zit gewoon op een bank te pielen eigenlijk. Of in de auto. Ja. In de pauze van het werk zit ik wel wat te pielen. Ja, Rick zit ook in de kantine net, toen was ik gitaar mee in de pauze. En dan zit wel Nee, in de auto. Nee, er moet niet een ander bij zitten, maar... Dat maakt altijd alleen. Nou ja. Dan zie ik lekker wat een nievel en denk, dit is wel leuk. Dan neem ik het op met de telefoon. Ja. En dan zie ik later wel eens weer. Letteruitwerkje. Ja. Goed, we hem vragen natuurlijk om zo'n nummer te spelen, maar ook nog een cover van een nummer uit de Friese Top 100. Wie een ingewikkelde ziektocht, Jack, want de kist natuurlijk pro de nummers wel. Ja, ergens werd het heel moeilijk, maar ergens werd het heel makkelijk, want jongen en jongen weer een kut, dus de blunder in je oor. Ja. En welke blunder dan hoor? Nou, toen zei de stekker, het mocht uit een harde list mocht het wijzen. Ja. Dus we doen even hier van Jack Bottleneck. En dan Nobody's Business en die gooien we even in reggae. Ja, correct. Nee, ja, we doen Gerbe Douwstra als het niet iets is. Ja. Dat ben in mijn eigen toch de vakmeester van Friesland. Gerbe Douwstra, Pieter Wilkes, Jaap Lauwers, net vergeten. Zo, dat ben altijd wel de meesten waar ik altijd hetzelfde nog wel naar luisteren. Dat vind ik, die meidje echt mooie vestjes en hard boodschap. En dat ben de nesters hier in huis omkritten. Die meidje mooie nummers dus. Ja, vind ik Dat is wel. het man, vind je? Ja, zeker, zeker. Ik vind niet alles mooi, maar dat is natuurlijk, dat heeft iedereen. Smaken verschillen. Maar die hebben echt, die ben ook productief geweest. Die hebben
bulten nummers schrijven waar heel veel moois bij zit. Zeker weten. En wat is dan het verschil tussen smaak en kwaliteit? Is dat er of net? Ja, Maar smaak is correct, maar was... was mooi vindt. Ja. Nou, dat verschilt. Bij mij verschilt het ook. 's Morgens, 's middags, 's avonds. Het is maar correct, voor elk moment heb ik wel een favoriet muziekje. En ik heb wel een redelijk brede smaak. Maar kwaliteit, dat is natuurlijk, ja, les op een muzikant, speelt een goede muzikant, maar het zit er nummer goed in elkaar. Zo. Dat gaat wat verder. Maar uiteindelijk gaat het om vind je het leuk of vind je het niet leuk? Een nummer van Gurbe Games spelen. Gist er dan vast zitten om de akkoorden uit te zien, Jack? Of luisterst en is dat genoeg? Hoe werkt dat? Nou ja, doe luisterst even, dan doe je eerst een schemaatje en er zitten 2 minuten tussen. En dus dat wordt al wel, dat wordt al wel een logisch verhaal, omdat die traditioneel muziek Er werd wel een mooi schemaatje van. Wie een mooi schemaatje. Dat bij 7'tjes er even in. Ja. En, dat had wel wat. Maar dat wil ik zeggen, we hier het niet zo vreugdstreek, ja, ik word het alleen maar een vakmanschap. En zoals nou maar wie even een van een collega doen, zeg maar. Maar dat telt het van mij ook wel mij dat het noffelijke mensen in omgang ben. Want we zijn Gurbe in de wandelwegen, Wiltjen kwam in de wandelgangen en Pieter wel en Jaap Lauwers wel. Het ben al hier ook wel noffelijke mensen in omgang. Dus dat jouwt die ook weer, doe kisten persoonlijk. Dus dat jouwt ook een extra, jouwt die een extra steuntje in de rij. Oh, nou ja. Dat is wel een noffelijke man, mooi vers, maar we die maar doen. Zo. Zo is het gaan. Zo is het gaan. Als toen in twijfels hoe het bestaat, hoe er al wat lijkt, dus kan komen en gaan. Wat is het plan? Hoe rent het paard? Waarom krijgt hij de zinnen en dan wordt het meeste skaat? Vrees die al, wat is mijn lot? Liefst in die zelfs, of in een god. Maar liefde mist in den gevoel. En weet het leven zelfs, jouwt elk zijn leven doel. Dus als mijn tijd is, goe net lang om meer. Ben het 4 voort, ben altijd te bij. Ik zit in die westen, ik zit in die bloed, is mijn bloed. Via dat neem ik ben, dan komt grif alles. Als me dan mist, mijn nedergast, ziekest haar vast, als net verder dwast. Sluit dan die nek, wees even stil. Sjoeg in die het en weet dat ik er wezen zul. Wees ik net triest, het is zat het jet, dat al leeft, ik in rust jet. Maar lief me maar, ik niet een hoop jocht,
dat neer mijn ben, dan kom grif alles goed. Vier dat neer mijn ben, dan kom grif alles goed. Vier dat neer mijn ben, dan kom grif alles. Jack Bottleneck en Rick Meijer, tegen dank voor je optreden. En we gaan verder met een muzikant die je echt in Dokkum wennet. Sipke Visser en zijn No Saint. Twee muzikanten in een donker Dokkum. We praten aannemen over Dokkum. Mooi dat je hem er binnen, jongens. Sipke, Albert. Of mag ik eigenlijk gewoon No Saints is? Ik denk dat dat wat meer de lading dekt, of net, Sipke? Ja, we ben wel No Saint, ja. Maar we hieten natuurlijk Sipke en Albert. Maand december, donkere maand. Heerlijk. Wat zei je? Heerlijk. Ja, hè? Ja. Dit leidt hij wel. Ja, donker en het zuster, ja. Lekker spelen. Ja. Ben ik inspirerende weken, maanden of net? Schroefst meer noemers in dit soort periodes? Het was zo dat ja, die zit wat meer binnen, het is wat meer het kacheltje, jongen, het is wat meer het knussen idee. En daardoor ja, kreeg je toch wat meer, ja, soms wat inspiratie, soms net natuurlijk. Soms had je echt zoiets van, ja, gitaar aan de kant, met de vrouw op de bank en gewoon lekkere series in. Dus ja, nee, maar het is wel zo inderdaad van deze tijd van dier brengt altijd wat gezellig in de muziek. Dat, weet je, dat huisconcertje is en dat intieme, dat is wel het mooiste, ja. Ja. Hast du dat ook Albert, of bist du meer de man van de zomer en festivals? Ja, zomer, festivals, ja, heerlijk. Ja, dan hebben we, hoe heet het, en ook qua muziek maken. Ik mag graag in de tuin of waar dan ook met gitaartjes zitten, lekker in het zonnetje, vogeltjes om je heen. Maar desalniettemin is de wintermaanden, ik een houtkageltje. En dan lekker bij de kachel zitten en daar ook muziek maken. Het kan overal, dus ja, maakt er wat dat betreft niet zoveel uit. Maar zomer en warmte, dat vind ik wel lekker. Du hast zelf net zo volle met Dokkum, Sipke doe wel, hè? Ja, ik vind het prachtig. Ja, Je dit niet thuis worden? Het Je bent ja, wel een woordpikje, hè? ik ben waarpik, ja. Nee, maar het is wel mijn thuis worden, ja. Ja, het is wel, ja, eigenlijk, ja, dan lig ik eigenlijk zeg wel, want ik ga eigenlijk nergens in thuis. Tuurlijk ga ik dat je wijn en ik ben hier echt, ik vind het fantastisch om hier te wijnen, de meesten hier ook. Ik ben fantastisch en gezellig. Alleen ja, soms mij in een busje zetten en ergens in een nikkenbok, nee, voor mij is ik niet dat maakt mij alleen niks uit. Nee. Bist du honkvast, Albert, of Jawel. wel een beetje musical gypsy als het ware? Honkvast wel. Ja, ik heb wel mijn plekje in Leeuwarden. Ik kom trouwens wel uit Dokkum ook. Maar Leeuwarden is wel ons plekje. Je hebt natuurlijk je gezin en alles. Maar qua muziek, ja, dat kun je overal doen. En je neemt jezelf mee. En ja, waar het ook is. Ik heb veel ook wel gespeeld, gewoon, ja, of in Nederland of in het buitenland. Het is, wat dat betreft, muziek is een universele taal. Dus ja, die kunt met iedereen muziek maken. Dat vind ik heerlijk. Ja. Even, Joert in Dokkum. Ga je mee? Jazeker. Binders waren. Ja. Of. Said, babe, come on home. You are drunk and way too stoned, and you smell just like you died. Fix your face and come inside. I said, babe, don't forget, the only way to fix my head is smoke. On the 7th, I don't wanna talk about heaven. And know what a sight to see. All those people that hate me. And oh, what a sight to see. 'Cause I'm the only one that's gonna be free.
I'm wicked, born against, but you don't see me corrupting these lands. I leave it to the ones in chains with true evil in their veins. And oh, what a sight to see, all those people that hate me. And oh, what a sight to see, 'cause I'm the only one. I said, oh, what a sight to see, all those people that hate me. And oh, what a sight to see, 'cause I'm the only one that's gonna be free. Mooi nummer, mooie uitviering. Sight to See is de titel. Sipke Visser, die maat Albert Nijs, hoe maakt dit nou? Hiet hij hem nou No Saint of is dit Sipke Visser met zijn maat? Hoe maakt dit nou uitlezen eigenlijk? Nee, dit is gewoon No Saint. Ja. No Saint, ja. Ja, wie ben wel met zijn trein. Hier, Bas Kleine er normaal bij. En Albert Mos, geweldige gitarist. Die ga ik leren kennen, toch Bas, ik ben. En ja, eigenlijk wie het vanaf het eerste moment dat we echt gingen spelen in examen, wie het voor het klik. Maar die weer voor goed. En dan qua feeling is dus ja, als ik alleen ben, ben ik No Saint. Als ik twaalf ben, is No Saint. En als ik trein ben, is No Saint. Zo ik er net bij ben, is het net zo natuurlijk. Klinkt haast wat projectmatig, zo'n No Saint. Van, de ene keer met Bas Klein op een paar, de andere keer met Albert. Nee. Het is net. Nee, het is maar correct wat voor sfeer en wat voor setting dat het is. Ja. Zie nummers, want die klikken er. Als hij mij een idee komt, dan vult dat bij die in die holle ook automatisch aan. Hoe werkt dat? Dat gaat automatisch, ja. Oké. Ja, ik weet niet, daar hoef ik niet, of ik zou niet zeggen bijna niet over na te denken, maar het is, dat gaat wel aardig automatisch, ja. Uit welke hoeken komt het qua smaak, zeg maar, qua muziek, qua meidje? Is dit altijd al de muziek die spelen gast? Ik kom uit de reggae-wereld. Kijk, ja, Ja, now we're talking. Ik speel nog steeds in Groningen met plezier heel veel reggae. Maar kijk, mijn hart ligt gewoon bij muziek. En ik maak thuis op een bank wel wat Johan net ook noemde, de Americana muziek. Vroeger veel blues, country geluisterd en dat soort dingen. Maar de reggae, dat heeft ook een mooi plekje. En nou, voor mij ook trouwens. Maar nu met Sipke gewoon, ja, dat akoestische, dat klikt gewoon. En ik vind, ja, deze muziek die maakte ik eigenlijk ook al wat. Hè? Als ik zelf wat aan het schrijven was of wat dan ook, dan denk ik van, hé, hetzelfde stijl gewoon, ja. Wel leuk. Stijlsprutsen trouwens, we gingen een soort voorbetekenen. Toen begon ik zo Steve Earle. Oh ja, fantastisch. Hoe stijlsprutsen. Ja. Dat is wat hij leidt. Die man, ja, zeer zeker. Veel van geleerd. Gewoon niet alleen leuk om naar te luisteren of naar te kijken. Maar hoe hij speelt. Hoe hij speelt. Ik heb wel een paar nummers die zoek je dan uit. Denk van, hé, dat fingerpicking, hoe doet hij dat? En dan denk ik van, dan moet je dan even voor gaan zitten, ja. Dan even, ik heb nog wel LP's en dan moet je weer opnieuw en opnieuw. Maar goed, maar dat vind ik wel heel fijn om ook gewoon naar te luisteren. Gewoon heerlijk, ja. Nou ja, en dan komt Sipke in en dan komt hij mijn nummer, Sight to See. Je hem had kijken spelen. Waar hangt het in dat nummer door? De muziek of de tekst? Of is toch de heilige tweeheid van muziek vult de tekst gewoon op een of andere manier? Of zo? Ja, wist, ik schreeuw altijd wat ik viel. Als ik begin te schreeuwen, dan is meestal iets wat ik mij ga maken of wat me inspireert, ook een verhaal ergens, ja. En toevallig met het werk weer laatst en die zei ik van, hoe gaat dat dan? Ja, ga je daar gewoon zitten, zei die man. En ik zei, nee, het komt in één keer.
En dan hak ik iets en dan mis maar koren erbij en dan ben ik wat aan het puzzelen. En dan, nou ja, zoals Albert komt dan, we praten regelmatig al. En dan, Albert had gewoon de input echt weer dat het nummer dan in één keer weer omsmiet. En ik denk, ja, dit is geweldig. Dit mag we doen en dat. En zoals Sight to See is, het gaat... Welke tour? Ja, Sight to See is een hakskreun over NVR. Meesten die hebben altijd, die gewoon, hoe zeg ik het even uitlezen? Die we teisteren terwijl wat een oor vindt en wat een oor denkt en hoe een oor, wat als dit, wie moet uw zaken dragen. Dus we zijn net geboren als acteurs. Dat is in het Engels een heel mooi woord, act normal. Ja, we zijn net acteurs, wieso? En ik zei altijd van, wees jezelf. En als dat betekent, als je zelf bent, dat van de, laat me zeggen, 20 mensen waar je goed contact mee hebt, er 12 blijven, ja, dan moet die 2 koesteren. Want die gaat het beste met die ja. En Sight to See gaat echt over, ja, laat ze maar lekker praten. Dat boeit me net. Wieso, ik ben Sipke en dit is Albert. En ja, dat in je zei van, nou, maar dat kist dan niet meisje. Wat maakt nog van het zinnen? En dan zei ik, ik ben Sipke. En dat wil ik echt graag mij aan hoor. Dat is gewoon de boodschap in Sight to See. We gaan hem uitnodigen voor dit programma, want het is een beetje een opmaat naar de Frieske Top 100. Ik weet net dat ik nou Albert vreeg maar hoe Friesland of hoe Greensland. Ik weet best beter thuis best. Ik ben Dokkumer, hè? Ja, dat bent Dokkumer, hè? Ja. Nee, ik ben in Groningen geboren en toen hier naartoe, maar goed. Maar Has wat met Frieske muziek? zeker weten, ja. Ik vind het prachtig. We hebben het net over LP's. Ik ken nog een LP van Doer de Veenman bijvoorbeeld. En bijvoorbeeld, hoe heet het ook weer? Wat even kwijt? Hendrik Hashish, uit de Houtige Haren. Dat is een klassieker. Bijvoorbeeld, ja, maar als je, we hebben nu een cover gespeeld, maar ik vind de Friese taal, ik spreek nu even geen Fries, maar is ook prachtig en ook prachtig om dat soort dingen mee te doen. En hier zitten geweldige mensen die mooi kunnen schrijven gewoon, echt mooie liedjes maken. En dit is meer dan alleen liedjes soms. Het is dichten, hoe je het ook maar wil noemen. Dus dat waardeer ik wel. Ja, dat vind ik mooi. Ja. Even eerst alleen, je mag een soundcheck gooien, dan ga je met Fries-talig nummers kunnen. Dat game nooit echt spelend. Zeg maar even welke kar hier maken hebben, dat is wel een aardige Pieter Wilkes, hè? Ja. En wat we heel aardig vinden, deze serie is in 3 deel. Ja. En Esther de Jong had toevallig voor hetzelfde nummer kiezen. Dus zo'n eerst is het dat doen we net. Maar, doen ze met die, daar heb je hem een draai, jongen. Ja, we hadden er een draai, jongen. Kist buiten lezen waarom? Nou, wie als band No Saint bijvoorbeeld op Spotify Folsom Prison. Van Johnny Cash. Van Johnny Cash, of course. Maar iedereen die dat altijd, dat standaard ting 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 ting. En ja, wij zijn best wel bluesfans, en ik ben ook een reggae-fan en alles bij elkaar. Ja, en wij hadden toen ook hun eigen draai erom, joh. Dus nu toch nu echt van, als wij coveren, dan willen we eigenlijk wel de No Saint vibe erom gaan. Ja, en dat hebben we nou ook niet. En het nummer zelf is een heel krachtig nummer. De tekst alleen al heb ik zoiets van, wauw. Wauw, is echt gewoon, die komt binnen. Ja, en ik wil dan net zo'n heel nummer denken van, ja, ik wil net Pieter dan, wieso, ga niet een lulk? Ja, doe verpest mijn nummer. Nee, dat wil ik dus juist net, maar ik wil wel het nummer in eer houden. En dan gewoon op de manier hoe ik het dan feel. En zo gaan we het maken nou. En zo gaan we het eigenlijk doen. No Saint. Jitskes is vankes ging mij nog gezien, voordat ik weer in de nacht in het zuster verdween. Kom hier al zo lang en ook is mij zo goed. En ik wil net verlinnig, naar hoestdag en jood. Het is sluitingstijd en de kroegen binnen leeg. En wat ik daar vrij is wie net zo dreig. De vrouw van Schimmerig gaat om mij voorbij. Maar dan ken ik vergeten dat ik
dans je mij rijdt. Jetzt kom ik vrij ter vaart ook een moord. Maar me hield smiet ik altijd als wetter op boord. De bergje mij als een alcoholist. Maar ik vocht voor een vrijheid, ben een baasmachinist. Haar oorlog, hoe libbert, laat het mij on. Maar mijn maten van eerties ben al je verstaan. Eigen pieken, je telt, dus zag je dat bij mij. En lid mij nou donsje mij rijdt. Ik wil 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 donsje mij rijdt.